heb hem. Ja? Mooi. Ja, we maken het Op 1 minuut. We zitten op 180 kilometer van start. Dames en heren, veel plezier. Dit is het mooiste. Niet op wachten. Right. Right.
Hoe beginnen we vandaag? Nou, het valt mee. Bij slecht weer, bij regen hebben we altijd heel veel binnenbandjes, buitenbandjes, vooral de binnenbanden die kapot gaan. Maar nu valt dat mee. Toch al vanaf 7 uur, dus inmiddels toch ook alweer 3 uurtjes, toch alweer 5 banden, een ketting, wat heb ik nog gehad, versnellingsapparaat. Dus toch alweer het nodige. Dus we blijven rondrijden. Komt goed uit uw fiets. Wel minder erg dan gedacht. En dames, gaat het nog een beetje? Ja, prima. Mooie tocht? Zeg je? Zeg, mooie tocht. Ja, heel mooi. Zwaar? Nu nog niet, dat komt nog denk ik. Hoe vindt u de tocht? Grandioos. Zwaar? Nee, maar ik heb mijn mond vol, vind ik niet zo netjes. Oh, dat maakt niet uit hoor. Wij betreffen het met het weer. Het is schitterend. Hoe lang hebben jullie hier pauze? Hoe lang? Ja? Nou, tot die zonnetje gevuld is en dat is wel gelukt. En mijn mond leeg en dan mag ik weer opstappen. En dan weer terug naar huis. Nee, naar het volgende punt. Klaar voor? We doen met een groep van PSC Delta 150 kilometer. Dus we treffen het enorm met het weer. En het tempo is goed bij te houden. Volgens mij was
Heb je ook gefietst? Ja. Hoe was het toch? Zwaar. Warm. Warm en zwaar. Maar landschap? Ja, prachtig. Prachtig. Ja, ik kom al jaren in dit gebied. Dus binnenste keer denk ik zo in dit gebied. Nou, ik kom je altijd graag terug. In de gloria. Hyperlipie? Nou, Limburgs mooiste verjaring. Gefeliciteerd. Oh, meneer Schip zit er zo mee bezig. Hoe ging het allemaal aan? Ja, heel erg. Hoeveel kilometer? 70. 70 dan. Ja, dat is ook. Als ik 60 meer dan ik vanuit afgelegd. En genoten van de reden? Ja, heel erg. De jeugd is geleerd. Nou vraag ik me af, één ding. Die komt dadelijk halverwege, er staan dames met een witblad en erop Spa, Cola en bier. Welke mag? Ja, dan staat erop. Nee, Ja, dan moet je wat je voor doen, toch? Gezondheid, veel plezier, hè? Proost, gezondheid. Hey, gezondheid. Goed. En dames, hoe was de tocht? Super, super. Ja, was heel leuk. Volgend jaar 75. Ja, op 105. Ja, 75. Was het niet te warm vandaag? Nee. Het wordt nu pas warm, dus we gaan snel door. Op tijd gedronken. En goed gegeten. Was het vermoeiend? Het was vooral heel leuk. En heel vermoeiend, ja. Hoeveel kilometer heb je gedaan? 100. 100. Zo'n Ah, als je goed getraind hebt van tevoren, dan moet dat kunnen, hè? gelukt. Heb je al gedaan? Maar nu even de spieren losmaken en dan weer verder. 10 kilometer. Hoe We was komen het? van België, Oost-Vlaanderen. Hoe was het? Super. Was het niet te warm? Het viel nog mee. Af en toe zo een keer. Dus bij de bevoorrading, het water is zo'n beetje. Ja, de tweede bevoorrading was het water wat minder. Maar goed, we kunnen niet alles hebben niet leven. En nu een pilsje? Nu een pils. Eentje. Kan dat wel na zo'n wedstrijd? Absoluut. Blijven gaan met die banaan. Limburg alleen, toch heeft niks boven, zo is er maar één.